Nee, dames. Het verplaatsen van korhoenderen van Zweden naar Nederland is niet iets wat een natuurbeschermer als ik graag doet. Maar zonder die Zweedse vogels zouden we waarschijnlijk het uitsterven van het wilde korhoen in Nederland tegemoet zien. En daarom bevrijd ik nu deze Zweedse haantjes uit hun houten transportkistjes, zodat ze kunnen beginnen aan hun zoektocht over de Sallandse heuvelrug, waarbij ze hopelijk de drie overgebleven Nederlandse hennetjes niet zullen vergeten.